Beweging is wichtig voor de cliënten van Nocht en Wille in Kolm. Daarom wil het verzwaringstehuis graag een therapeutisch zwembad realiseren. De tarieven daarvan binnen al in volle gang. In principe wordt het ongeveer 1,40 meter diep. We hebben zelf als begeleiding gewoon steen kunnen. En dat de bewoners dan gewoon vrij zwemmen kunnen. De bedoeling is dat het zwembad aan die kant bij de ramen komt. Om dit mogelijk te maken binnen de vrienden van Nocht en Wille een inzamelingsactie begonnen. Het doelbedrag van goed oorl ton is nog net bereikt, maar vanwege het belang van het zwembad jouwen ze net op. Het had ermee te maken dat deze mensen met een meervoudige beperking zo beperkt worden in hun dagelijks leven dat ze moeilijk bewegen kunnen. En er is net meer een geschikte locatie om te zwemmen. Dus een initiatief natuurlijk van de stichting Vrienden van Nocht en Wille. Wat vind je hem hiervan? Ja, daar zijn we natuurlijk hartstikke blij mee, want alleen nog kunnen we dat net varkenboksen. We moeten het geld echt onder zwaar zelf besteden. Dus daar hebben we dan net echt nog heel meer voor oer om zulke leuke extra dingen te doen. In het zwembad van Boetepas kregen de cliënten al een vaarproefje. In de vakantie gaan ze een zwembadactiviteit even die doen regelen om naar Boetenpast. Maar ja, dat ken hij eigenlijk haast nooit. En dan just al die bliere kopjes en dan denk je van ja, het zwembad moet er echt wel komen. Binnen 2 jaar hoopt de stichting dat de zwembad op poorten staat.